Welkom terug. We hebben net een boeiende reis gemaakt en we hebben het gehad over customer experience en omnichannel. Wie dat allemaal nog eens wil herbekijken, wel, die kan daarvoor terecht op impact.inetum-realdolmen.world. Hier gaan we nu terugblikken, maar vooral ook vooruitkijken. En dat doe ik nog altijd met Derk de Kimpe. Derk, want ja, soms moet je eens de tijd nemen om even stil te staan, om tot nieuwe inzichten te komen. Wat doe jij juist om te vertragen en tot nieuwe inzichten te komen? Ja, wel als papa van 3 kinderen is vertragen heel moeilijk. Ja. Maar we proberen dat toch af en toe. Voor mijzelf, wat altijd werkt, dat is sporten. En het gemakkelijkste is uiteraard de loopschoenen aantrekken of op de fiets kruipen. Maar zelf het boeiendste vind ik, en dat is echt mijn remedie, dat is een beetje vechten tegen de natuur. En, Hoe moet ik dat zien? dat is bijvoorbeeld windsurfen of skiën, dat is altijd een klein gevechtje tegen de natuur. Hè. Je moet die wind kunnen bedwingen, je moet die golven kunnen bedwingen, of je moet op die berg staan en een klein beetje schrik hebben en zeggen van, wow, hier gaan we toch naar beneden gaan. En dat is voor mij de ultieme manier om even alles leeg te maken en tot nieuwe inzichten te komen. Okay. Maar België is nu niet het ideale land om... de bergen liggen nogal ver, en de zee ook. De zee ook. Maar windsurfen kan misschien af en toe wel eens aan de kust. Maar goed, absoluut. Je komt dus tot die nieuwe inzichten. Maar ik wil eerst en vooral met jou eens terugblikken als we over customer experience spreken, over omnichannel spreken. Laten we 5 jaar geleden teruggaan. Ja, hoe kijk je daarop terug? Wel, 5 jaar geleden is in ons vakgebied al redelijk ver weg. Ja. Maar ik denk dat er een aantal dingen zijn die dat mij bijblijven. Dat is ten eerste de snelheid waarmee dat alles verandert. Het gaat zo gigantisch snel en er komen altijd nieuwe kanalen bij die dat ook het potentieel hebben om naar die klant, die customer journey, completer te maken. Mm-hmm. Maar die dat ook wel het risico hebben dat je dreigt als merk of als bedrijf achterop te lopen. Omdat je net niet snel genoeg mee bent met de nieuwe tendensen. En hetgeen wat vandaag geldt als zijnde de ideale customer journey, kan morgen helemaal achterhaald zijn of een facet dat daarbij komt en dat je echt wel mee moet opnemen. Ja. Dat maakt het uiteraard ook heel boeiend, omdat je continu in beweging bent en continu nieuwe dingen moet bijleren en nieuwe inzichten moet creëren. Maar dat maakt het ook soms heel frustrerend, omdat die klant eigenlijk altijd dat stapje voor heeft. Hè. Je hebt vandaag de dag de hele sociale media wereld, dat is in een zodanige evolutie dat 5 jaar geleden had niemand tot die inzichten gekomen, of had niemand durven zeggen dat er vandaag een Snapchat en een TikTok en een Instagram, dat de reizende sociale mediakanalen zouden zijn. En dat je die ook nodig hebt. Hè? Als je terugkijkt, zou je dingen anders doen? Ik denk algemeen, maar dat geldt... En als Belg mag ik dat zeggen. Ik vind dat wij zo vaak veel te timide zijn en veel te terughoudend zijn. Hè. En ik kan nu de Vlaams geklei zeggen, maar dat geldt evengoed als de Belgische mentaliteit. Ik vind het altijd verbazingwekkend als wij gaan kijken naar wat is daar beschikbaar op de markt. Dan eindigen bijna al die, en het eerste wat je gaat doen, dat is uiteraard niet alles, maar het eerste wat je gaat doen is online gaan kijken. Dan eindigen bijna al die URL's op .nl. Dus onze noorderburen die zijn veel sneller en die slagen er ook in om, uiteraard, we hebben die taal die dat toch gelijkaardig is tussen Vlaanderen en Nederland dan. En zij slagen erin om eigenlijk altijd dat stapje voor te zijn. Dus zou je dingen anders doen, maar dat geldt niet alleen voor mezelf, maar sneller het risico durven nemen, sneller die nieuwe dingen proberen in te zetten. En heel vaak is het trial and error met alles wat we doen. Hè. Iets inzetten, zien van heeft dat een toegevoegde waarde in die customer journey. En als het niet werkt, terug een stapje achteruit zetten en zeggen van oké, dat doen we niet meer. En ik denk dat dat iets is, maar dat geldt niet alleen voor mezelf, maar gewoon naar de Belgen in het algemeen zou ik zeggen van, ik weet niet of ik het mag zeggen, maar geef de ballen aan je lijf om af en toe eens dat stapje extra te zetten. Ja, dat mag je zeker zeggen. Laten we dan vooruit kijken. Misschien eerst op korte termijn, binnen 5 jaar, 10 jaar, hoe zie je de customer experience en die omnichannel, hoe zie je die evolueren? Wel, opnieuw,
vanuit België hebben wij nog een inhaalbeweging te doen. En ik denk met heel het corona-gebeuren merk je dat we effectief die inhaalbeweging hebben ingezet. Ik geloof ook wel dat met de huidige marktomstandigheden, of althans dat is misschien een stille hoop van mij, dat er ook wel een kentering terug is naar, en dat is ook een platgetreden woord, maar de authentieke zijn er toch terug die ambacht respecteren en dat is niet alleen maar online. En dat wij ook als klant hopelijk tot het inzicht komen dat in heel het verhaal van sustainability, in heel het verhaal van de opwarming van de aarde, snap ik nog altijd, zelfs als marketeer niet goed, dat wij het heel normaal vinden om te zeggen van en we gaan tegen de opwarming van de aarde of we gaan de opwarming van de aarde trachten te helpen, dat minder snel gebeurt en we gaan sustainable zijn. Maar langs de andere kant verwachten we wel dat een bestelling 5 minuten later voor ons deur staat en bestellen we veel te veel om dan alles gratis terug te sturen, want dat moet gratis zijn. En dat zijn dingen die dat ik moeilijk kan rijmen. En dan hoop ik echt als marketeer dat met de huidige prijzen, en dat begint zich zelfs al door te sijpelen, dat ook bedrijven, maar ook de consument toch tot het inzicht komt dat dat eigenlijk niet hoeft. Hè. Dat je best 2 dagen, 3 dagen kan wachten en dat op een optimale manier tot bij u komt. Zijn een camion helemaal vol die dat een traject heeft uitgestippeld van A tot Z. Dat is een stille hoop, een stille wens. Gaat dat gebeuren? Ik weet het niet. Dus dat de slingerbeweging dat die eigenlijk netjes terug mooi in het midden kan eindigen. Dat is dan op korte termijn, hoewel je misschien moeilijk kan spreken, op korte termijn in die branche, in die business. Als je kijkt op hele lange termijn, over 20 jaar, hoe zie je, of zelfs nog langer, hoe zie je daar die customer experience en die omnichannel bestaan? Wel, ik denk dat er 2 dingen zijn. En 1 geloof ik heel sterk in, het tweede is echt nog in zijn embryonale fase. Maar onlangs heb ik een artikel gelezen, ik vond dat super boeiend, over het inzetten van Internet of Things en speech technology. We kennen allemaal de smart speakers, waar dat de bekendste zijn van Google en Amazon. Ik denk dat dat echt een heel belangrijke rol in onze customer journey en onze user experience gaat spelen. En dat artikel ging echt over het feit dat een modaal gezin, de hele dag hard gewerkt, komt met de kindjes thuis. De ijskast die een smart technology heeft, die geeft signalen door naar die smart speaker en die zegt van kijk, neem nu Rita. Rita komt binnen, zegt beste Rita, in de ijskast staat gehakt en tomatensaus enzovoort, dus wij gaan pizza. En Rita, de kinderen boeken dat ze worden weggesmeten, Rita gaat naar de keuken en op de tablet staat het gerecht om die pizza klaar te maken. En dat is echt wel... dat is nu illustratief uiteraard, maar dat is echt wel iets waar ik in geloof. Als je kijkt hoe dat Siri op de smartphone, de iPhone dan, hoe dat je dat al gaat gebruiken en hoe slim dat wordt, ben ik daar echt wel van overtuigd dat dat in onze dagdagelijkse klantenbeleving en in ons dagdagelijks leven gaat dat een doorbraak kennen. En dat gaat ook vanuit merken gaat dat ingezet kunnen en moeten worden. Maar dat is wat mij betreft iets wat dat op middellange termijn, dus op korte termijn denk ik dat wij als Belgen nog die inhaalbeweging moeten maken om mee te spelen met de grootte der aarde. En dat zijn onze noorderburen, zuiderburen. En wij als klein landje daartussen moeten echt die inhaalbeweging maken. We zijn er volop mee bezig. Ik denk op middellange termijn dat die speech technology met die smart speaker dat echt wel een rol gaat spelen. En als je dan echt op hele lange termijn, en opnieuw, ik heb jammer genoeg niet die glazen bol, want dan had ik hier niet gezeten, dan had ik misschien Facebook of Facebook opgericht. Ja. Maar de metaverse, daar is heel veel rond te doen. Dat is het nieuwe buzzword waar dat de Mark Zuckerbergs en de Googles van deze wereld alle focus op leggen. Maar die metaverse, en ik ben er absoluut nog geen specialist in, dat moet ik er ook bij zeggen, is effectief die virtuele wereld gaan creëren, die dat uiteraard nog die connectie heeft met de echte, de authentieke wereld, maar waarbij dat je toch binnen die virtuele wereld echt een economie op gang laat komen, hè, waar dat je gaat werken met eigendomstitels, met het verkoop van producten, met een currency. Hè. De cryptocurrency is er dan het uitgelezen element voor om dat in te zetten en waarbij dat je eigenlijk effectief, ieder van ons,
in die virtuele wereld handelt en wandelt en ja, een nieuwe toekomst creëert. Opnieuw, dat is allemaal in connectie met die echte wereld. Maar de metaverse is nu hetgeen waar dat we op lange termijn naar kijken. Klinkt heel futuristisch. Hè? Hoe kan een organisatie daarmee omgaan op dit moment al? Ik denk dat in eerste instantie de organisatie, want het is heel prettig en alle trendwatchers die spreken allemaal over die verre toekomst en dat is allemaal heel geheimzinnig en heel futuristisch. En als je naar een lezing gaat gaan, dan staat iedereen buiten met een heel notblokje volgeschreven met tips en tricks van hoe gaan we nu in de metaverse ons bedrijf positioneren. Ik denk dat we een aantal stapjes moeten terugnemen en eerst ervoor zorgen dat die customer experience, die dat vandaag de dag met de tools die dat we hebben, met de webshop, de website en heel dat traject, als we die al goed krijgen, als we niet meer moeten wachten 1 uur of 2 uur op een call van een callcenter, dan zou ik al een heel gelukkige man zijn. Maar hoe kan je als bedrijf voorbereiden? Er heeft ooit een hele wijze mens gezegd, survival of the fittest. En dat is niet zozeer de survival van de sterkste, maar wel degene die dat het snelste zich kan aanpassen en het snelste op een heel agile manier, weer een heel mooi woord in onze leefwereld, op een heel bewegelijke en snelle manier mee inspelen op die tendensen en echt mee zijn met. En dat is in ons Belgelandje is dat echt een must om dat te gaan doen. En we hebben alle kennis, alle capaciteit om dat ook effectief te doen. Okay. Misschien om af te sluiten nog 1 ultieme tip voor organisaties om zich voor te bereiden of om naar die toekomst te gaan? 1 ultieme tip. Het mogen er ook 2 zijn. Als het... Nu ben ik heel diep aan het nadenken, maar dan ga ik toch teruggrijpen naar die adaptability, of het zich aanpassen, zich kunnen aanpassen. En zorgen dat je effectief niet vastgeroest bent, die verzuiling proberen. Dat vind ik heel belangrijk, dat binnen bedrijven dat marketing met HR spreekt en HR met logistiek en dat je effectief die synergieën gaat opzoeken. Denk ik dat echt wel een eerste stap is die dat bedrijven moeten gaan zetten. En dat vereist moed en dat vereist tijd en inzet. Maar dat zou mijn eerste ultieme tip zijn. Oké, heel hartelijk dank Derk de Kimpe om met ons terug te blikken, maar vooral ook vooruit te kijken naar die toekomst van die Customer Experience en Omnichannel. En hartelijk dank voor het kijken. Heel fijn dat je erbij was. Tot ziens.